Trudy, doe geen moeite. Ja, maar we gaan er toch niet uit onze duim zuigen? Wij hebben echt allemaal iets, hè? Ik geloof het niet. Sorry, Lien, maar ik heb wel echt af en toe last van een beetje stress. Matthias, dank u, maar iedereen buiten nu, kom. Maar Lelien. Mieke, nu. Ik heb niks aan misplaatste compassie, hè? Lien, het is serieus. Zelfs beledigt je mijn intelligentie nog. Ik ben een stress dan. En zij is misselijk en zij heeft haar een voet omgeslagen. Heel creatief, moet ik meegeven. Ook van jullie twee trouwens. Ja, wij moesten een check-up komen laten doen van onze pa. Ik wist het. Ik wist dat hem er voor iets tussen zat, hè? Hij bedoelt dat goed, hè? Hij wil je gewoon helpen omdat hij mij graag ziet. Je kent hem toch? De wereld zit vol goede bedoelingen, maar deze gaat mij niet helpen, hè? Allee, oké, dan ga ik nu naar de voetbar. Sorry. Da-da-da-da-da.